Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De politie heeft dit weekend laten weten dat ze afgelopen vrijdag de lichamen van 2 dames los van elkaar in beslag hebben moeten nemen. Op beide dames is autopsie verricht. Het gaat om een dame van 48 die in een horecagelegenheid aan de Ruiterkade naar binnen ging, in de wc kwam en daar overleed. Ook gaat het om een vrouw uit Canada van 75 jaar die in Otrabanda opeens neerviel. De politie heeft beide lichamen in beslag genomen en er is autopsie op verricht. Er is nog onduidelijkheid over sommige zaken, dus de politie heeft nog niet alle informatie weergegeven. De kustwacht heeft gisteren een drugstransport onderschept. Dat gebeurde toen stationsschip Zeeland een boot aantrof die een zogenaamde GoFast aantrok. Toen de Zeeland naderde werden er allemaal balen drugs uit de GoFast gegooid. Uiteindelijk bleek geen enkele baal drugs meer op de GoFast te bevinden en is de GoFast gezonken, dit vanwege maritieme veiligheid. Het kabinet Ruggenaat heeft haar kerstwens naar buiten gebracht. We oogsten morgen wat we vandaag zaaien, zo stelde premier Eugène Ruggenaat. Samen vormen wij onze samenleving en het is aan ieder van ons om toegewijd te werken en op een integere wijze en met de wens om samen vooruit te komen. De minister-president benadrukte dat alleen samen Curaçao verder kan komen. Verder wenste het kabinet de bewoners van Curaçao vrede en rust toe in de komende dagen. O Gobierno de Curaçao te desea pueblo de Curaçao completo, llenan de fiesta iluminada, amor y claridad de nos corazones y un futuro aún más brillante. Mundo Karaoke! Afgelopen weekend werd de tweede editie van het straatfeest Kaya Kaya gehouden. En juist dit was een voorbeeld van samenwerking. Het was een groot feest, maar vooral een heel gezellige bijeenkomst waar heel veel mensen op afkwamen. Er was muziek, cultuur, er was eten en drinken, maar bovenal was het om te laten zien hoe mooi sommige delen van serie Otrabanda kunnen zijn. Het is de bedoeling dat ook volgend jaar weer 2 straatfeesten van Kaya Kaya worden gehouden, waarbij bijzondere onderdelen van serie Otrabanda in het voetlicht worden gebracht. Na diverse en langdurige gesprekken is besloten dat Nederland het kadaster op Bonaire overneemt. Dat gebeurt vanaf juli 2019. De Extra schrijft er vandaag over. Het heeft in ieder geval te maken met onderzoek dat is gedaan naar de wijze waarop terreinen worden weggegeven of worden verkocht. Daar is volgens de Rijksrecherche veel mee aan de hand. Nu is besloten dat Nederland voor een periode van 6 maanden het beleid van het kadaster overneemt om op die manier rust op de plaats te brengen. 2018 loopt bijna ten einde en dat betekent ook een einde aan RBI 2018. Het is een grootschalig opgezet honkbalproject waarbij dit jaar 300 verschillende jongeren actief zijn geweest. Mede dankzij de grote steun van MCB, maar ook dankzij Hensley Meulens en de KNBSB heeft Curaçao daarop weer geïnvesteerd om nog beter te zijn op het terrein van honkbal. In Indonesië zoeken hulpverleners met man en macht naar overlevenden en slachtoffers tussen het puin na de verwoestende tsunami van afgelopen zaterdag. Intussen blijft de vrees voor een nieuwe vloedgolf bestaan, want de vulkaan Anak Krakatau blijft uitbarsten. In Indonesië zijn al bijna 400 doden geteld. Er zijn ook nog 100 mensen vermist en zo'n 1500 gewonden. De verwachting is dat dat aantal nog zal oplopen, want nog niet van overal zijn er aantallen doorgegeven. De hulpdiensten zijn volop aan het zoeken tussen de puin en het rotzooi. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer. Vida. Tayeng di pregunta y yeng di reto. Nos turque crece. Nos turque millón mañana. Vida también tayeng de oportunidad. Nos actitud y nos acciones de awe that determinamos vida de mañana. Bang duna, tur dia e milhão com cada de nós, tem de nós mes. Bang optimista, bang comprometer, bang determinar.
pasó, dedicación, coraje y perseverancia te da una esperanza y te trae camino para éxito. 1 milyon mayang ta kumisa awe. 1 milyon mayang ta kumisaku abo. Gerencia de Refinería Isla te desea Pueblo de Corzón y tu trabajador de Refinería Isla en particular, feliz día Nandi fiesta y un próspero 2019. Refinería Isla, con corazón pa comunidad.